Welkom bij Sepp eSport. Ha! Vandaag behandelen we 10 dingen van Minecraft. 10 dingen die jij niet wist. En dat doe ik samen met, daar is hij al, Kaloe! Hallo iedereen! Hey Kaloe! Hallo! Wat zit je haar goed? Ja, bedankt. Jouw haar zit ook goed. Ah, Kaloe, jij speelt heel vaak Minecraft. Toch? Ja. Hoe vaak doe je dat? Ik doe het bijna elke dag. Elke dag. Ik vind het een vrij moeilijk spel. Ja. En misschien kan ik straks wel even Joost bellen, maar dat komt straks wel. Want die speelt dit spel ook. Maar laten we eens met een paar dingen beginnen. Ja. Bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld als je in een kleine cave moet en je hebt geen pickaxe mee, dan kun je een trapdoor gebruiken om er toch in te kunnen. Maar hoe doe je dat dan? Dan moet je hier gaan staan. Ja. Rechtermuisknop. Ja. Dan ga je hier staan en dan rechtermuisknop alweer. En dan ga je kruipen. En dan ga je kruipen. Heb je nog meer tips? Ja hoor. Als je in het water zwemt, dan kun je het allerbeste water breathing potions meenemen. Of een deur, want je hebt altijd adem nodig onder water. Oh, oké. Oeh, ik ben onder water nu, hè? Ja. We staan nu onder water. Kun je dat laten zien met die deur, met het zuurstof? Ja, dat kan ik wel laten zien. Dan kijk, ben je al. Doe ik daar een deur plaatsen en dan krijg je nog belletjes erbij onder water. Oh ja, en dan krijg je dus gewoon meer zuurstof. Ja. We zijn lekker bezig, toch? Vind ik ook. Misschien is het handig als ik Joost even ga bellen. Dan kan hij mij ook even een beetje helpen aan de tips die we, Want we hebben er nu al 2 zo'n beetje, hè? Ja. Dat kruipen hebben we. Goed, ga ik Joost even bellen. Hey Joost, hoe is het? Hey Ron, ja, alles goed joh. Zie, wij doen Minecraft. En ik ben Kaloe. Ja, en ook samen met Kaloe. En heb jij voor mij tips die andere spelers of mensen niet kennen? Ja joh, ik heb er een hele hoop. Waar kan ik beginnen joh? Ja, begin ergens. Als jij bijvoorbeeld op een hele hoge berg staat en je wilt naar beneden springen. Ja. En je wilt niet dat je daardoor doodgaat, want je gaat dood als je van hoogte valt. Precies. Dan moet je een boot maken. Dat klinkt heel stom. Een boot maken. Zullen we het even opschrijven misschien? Boot, als je van een berg valt, boot maken, dan ga je niet dood. Heb je nog meer van die katst omzien? Ja. Op een gegeven moment wil je bepaalde beesten beschermen. Dat wil je. En stel je wilt daar geen monsters op af laten komen, dan kun je er rails van een minecart omheen zetten. En dan kunnen de monsters er niet bij komen. Dat kan best wel handig zijn. Dus nou, dat vind ik ook. We hebben er 5 nog meer. Ja, ik heb er nog wel een paar, maar ik moet nu wel gaan. Zoals je ziet, ik heb mijn pet niet op, ik heb een sportleraar, dus ik ga zo sporten. Dus ik stuur de rest van de tips dat ik bedoel van Sepp. Goed om te weten dat jij iets aan je lichaam doet. Ja, ja vind ik het. Dat moet wel in deze tijd, hè. Zeker. Weten. Dus jij appt mij straks. Ja, dat ga ik doen. Hey, sport ze, hè. Hoi. Nou, dat is wel gesteld. Het eerste wat hij zei, had hij over een boot maken, hè? Dat als je van een berg valt. Ja. Nou, van een berg vallen, dat snap ik wel, maar kun jij hem laten zien hoe je echt een boot kan maken? Ik zie hem wel, ik kijk gewoon ook, zie hem al, mooie boot. Ja. Dit is een mooie boot hoor. Maar hoe kom ik daarin dan? Rechtermuisknop bedoel ik. Rechtermuisknop, oh ik zit er al. Ja. Ik zit zo in de boot. Hè? Het begint meteen te regenen hier. Oké, nou, daar gaat hij dan. Oh, daar ga ik. Daarmee krijg je dus geen... Wat goed om te weten zeg. Dus je bouwt een boot, je valt naar beneden. Is niet dood. Nee. Ja. Is heerlijk. Wist jij dat al? Laat even in een comment achter of je er wat aan had. Okay. Hey Kaloe, een ander ding wat Joost ook zei, dat was een rails bouwen om de beesten heen. Ja, klopt. Oké. Dus als ik nu een paar zombies zou spannen, ja, dat heb, dan kunnen ze niet bij je. Nee. Want komen ze nu naar mij toe, gezellig? Oh. Ja. Oh. Ik kom nu naar jou toe. Dus jij gaat me nu even redden. Om er een rails om mij heen te zetten. Kan dat ook? Ja, kan ook. En dan komen ze niet bij me. Dus als je nu in dit kleine vak. Zombies kunnen er wel overheen, blijkbaar. Mensen, dat schijnt dus niet zo te helpen. We hebben het geprobeerd en Joost kan misschien wel gelijk hebben, maar als je een rails om iemand heen bouwt, zombies kunnen er gewoon bij. Hè? Ja. Ik ben 4-5 keer aangevallen. Maar dit is een beest. Ja. Ik ben dat voor beest. Maar als probeer daar eens een rails omheen te bouwen dan. En als we dan kijken en dan met zombies of dat gaat. Kijk, hebben we een rails? Hij gaat er gewoon overheen, dus het werkt niet. Zelfs een beest gaat er overheen. Wat is dit voor een beest daar? Is dit een kat? Dit is geen idee eigenlijk.
Weet je nog wat Joost zei, dat als dat de kat op de oven gaat liggen als je aan het slapen bent? Ja. Laten we dat even uitproberen. We hebben hier al een kat, zie ik. Ik ga nu een oven plaatsen. Doe even oven. De kat is inmiddels getemd. En nu? Daar heb ik hem. Daar heb je de oven. En nu, welke kleur bed wil je? Een houten. Heerlijk, heerlijk. Nu zit het bed, dat die kat op mijn bed. Dat ja. Is heerlijk. Kan die eraf? Daf! Ja, hij kan er wel af. Weg. Alleen moet je hem duwen. Ja, we hebben hem geduwd. En dan moet hij, dan gaat hij weer op bed zitten. Hij moet de oven. 20 minutes later. Nou, hij zit erop. Hé! Hey. Hij zit erop. Half. Ze zitten er allebei op. Nou, eens even kijken wat er nog meer voor tips zijn. Als je een aanbeeld van 20 blokken op iemand neer laat vallen, dan gaat hij dood. Tenzij hij een helm op heeft. Ja, dus ga maar in deze cabine staan. Ja, ik ga daar staan. En nu laat ik het aanbeeld vallen. Dood. Ja, dus dat werkt. Maar wat nou als je... Maar nu een helm op hebt. Even kijken hoor, dit en dit. En dan ga ik weer naar de waar zit die? Oh daar, nou weer die rommel op mijn hoofd. Ik leef nog. Met heel erg veel hartjes over nog. Maar eigenlijk was er maar 2 hartjes verdwenen. Joost zegt hier dat als je heel veel spullen hebt en je bent dood, dat die spullen nog even 5 minuten op de grond blijven liggen. Dat kan kloppen. Kun jij me wat spullen geven en dat ik dan dood ga? Ja, alsjeblieft. Oké, ik heb spullen. Nou. 5 minuten liggen. En laten we die spullen 5 minuten liggen. Oh, dat is ook wel leuk, weet je, zegt Joost, dat 5% van de skeletten de pijlenboog in hun linkerhand hebben. Ja. En 95% in hun rechterhand. Laten we dat gaan uittesten. Ja, zo. Daar ben ik. Oh. Oh ja. Ik ben gelijk natuurlijk... De Sjaak. Ik ben gelijk de Sjaak, ja. Het enige wat ik kan doen is heel hard weghollen, maar... Oh. Ik heb geen skelet nog gevonden. Ik had er een stuk of 100 gespand en alsnog spande er geen één. Nee. Dus het werkt niet. Het werkt gewoon niet. Nou, 5 minuten zijn net voorbij. Ja, inderdaad zeg. De spullen zijn gewoon weg. Nou zegt die Joost hier dat een gouden pickaxe... Ja, klopt dat? Zeg ik dat goed? Ja, gouden pickaxe. Werkt sneller dan een nursery pickaxe. Netherite pickaxe. Ja, maar dat zei ik, hè? Ja, ik zei, ik ongeveer. Maar ik wil weten of jij het wist. Maar, het is wel waar, want een gouden pickaxe werkt sneller dan een... Dan een netherite pickaxe. Als jullie thuis denken, klopt het dat Ron af en toe kijkt alsof hij water ziet branden? Dat klopt een beetje. Oh ja, die Joost, die appt ook. Je kunt een Enderman makkelijker verslaan door hem in een boot te laten lopen. Want dan kan hij niet meer weg. Ik heb Endermans in een boot gezet. Ja. Maar kijk of dat je ze snel kan uitschakelen. Dus als hij als goed is, kunnen die Enderman, dit zijn de Endermans, hallo jongens, niet meer weg. Kijk hem. Ik ga hem verslaan. Ben ik nou dood? Ja. Waarom? Je moet nog heel erg wat leren van deze game. Want Endermans zijn heel erg lang, dus... Ze kunnen je van heel erg ver bereiken. Nou, dat is volgens mij zo'n beetje. Heb jij zelf nog een leuke tip? Ja, wist je dat parrots dansen op muziek? Parrots, oftewel papegaaien, dansen op muziek. Ja. Kan je dat laten zien? Dat vind ik leuk. Ja. Ik weet niet precies waar ik zit. Ik zit volgens mij in die kooi. Je moet naar beneden kijken. Oh, daar zit... Ah ja. Ach, kijk, ze is leuk dansen. Dit is grappig. Ja, dit is en ik leuk. Ook. Nou, dank jullie wel voor het kijken naar deze geweldige, leerzame video van Minecraft. In ieder geval, vergeet niet te liken. Nee, niet te vergeten te liken. En je abonneren op dit prachtige kanaal. Dus tot kijken allemaal, hè. Dag. Applaus voor onze vriend Kalu. Dag allemaal. Doeg. Tot de volgende keer.